Yes, hallo. Mocht je alle reizen? Ik ben vandaag niet bij Schtrucklaunt. Ik ben door de laatste 3 weken zeer weinig geweest. En ik wil deze week niet een video naar checken. Van eten merken en wat immer. Meine Frau, ihre Gesundheit ist nicht, was wir uns würden wünschen. De laatste 3,5 Jahre zijn er nur schwer geweest. Ze heeft zeer grote video gehad. 24 Stunden dag. Je nek en alles is uitgescheerd en de knep is te lang, haben den ringstrank. En de schulter en arm en alles, dat is alles stief en grote video. So, we waren nu een stukje vielleicht niet een video maken. Ik weet niet, vielleicht de nächste week, vielleicht ook niet. Toen wat zich daarop handelen, wat met de vrouw doen. En immer gaan we leren naar de dokters, maar we waren vielleicht geen dag naar een specialist in Winnipeg voor. En vielleicht kan ze daar wat met doen en opereren. Anyway, ik wil nu van de week er 2 vielleicht niet een video maken, of vielleicht nog langer niet, ik weet niet. Maar nu krijg ik zijn thuis met de vrouw. Ik probeer te helpen hoe ik kan. En ik wil zeer dankbaar zijn voor jullie allen. Ik ben dankbaar voor jullie vrienden. Voor mijn vrienden alle hier in Schtrucklaunt. So, mag God jullie ook alle zegenen en wieder met jullie zijn. So, moet zijn, dan zijn we ons nog mal waar. Ik weet niet wanneer, maar God weet wat hij deed. En met God zien wel, waar we vielleicht bald weer een video maken, moet zijn. Maar dankzij voor nu. So, alle beste voor jullie ook.